Hey. En dan zijn ze wat droger. Zo. Dan zijn we even. Helemaal wat uit. Zo. Wat voor spandoek hij daar? Ja, dat is een heel verhaal. Het beestje is 30 hier. En hij is maar het baanhoud. Ja, en dan krijg je meesten die hier komen, die beginnen bij de voorin. En dan zeg je, oh wat een zielig beestje, en hij is er maar, en kriet hem ook naar eten. Dus op een gegeven moment hebben we gezegd, nou maar wat dit maar doen. Dus mijn vrouw die had een riemke betaald. En dat hadden we prentelen. En waar het beestje staat, daar staat het doekje. Maar wat krijg je reactie? Wat zijn ze de meesten als ze voorbij rennen? Nou, als ze dit lezen, dan snappen ze het wel. Maar we hebben wel eens meesten gewoon aan... dan staan hier bij het water, bij het fietspaard. En dan beginnen ze gaas te plukken. En och, wat is dat zielig. En foto's ervan maken. Dat we matten wat er nog aan. Maar dan gaan we minder kwasten keren. Dat we de IVD of zo aan de doordraaien. En dat ze zeggen van je mishandelt het beest. Gaat dit dus net zo? Dat mag, nee. Nee, hoe zit ik in 30 hier worden? Ik hier wel eens hoor dat de wiener mevrouw toen wij daar en ging naar huis staan. Toen wie de vrouw die stopte ik even, die maakte even foto's van het spandoek en het hinder erbij. Maar dan ben ik meestal, die reden echt heel snel voorbij. Die remmen al en gaan even terug en dan gaan ze het spandoek even lezen. Omdat ze dan denken van wat staat er nou? En het is juist het hinder in, het zien en dan ja, dan lezen ze het spandoek en dan denken ze, oh de sas zit dat. En ja, het is wel een goed idee van het spandoek. Tja, het is vuil overbeen. Had een sixpack, hè? Ja, ja, ik wil dat er meer hebben als je doen, maar dat wordt hem net. Ah. Je kan de ribben tellen, hè? Ja, als er gewoon heen is, dan is het ik zal hem meteen man, want ik mag net beklommen. Maar het beestje net ziek of zo? Nee. Hij is seizoen als een visje. Hij krijgt zijn keuren en dingen krijgt er wel op het eten. Hij krijgt zijn eten op het eten. En als ze ziek zijn, dan is het wel. Maar hij krijgt wel genoeg te eten. Ja hoor, ja. Meer dan genoeg. Dus je er wat leierig uit, hè? Ja, hij krijgt allemaal een amber slobber heet dat. Dat is een soort krachtvoer voor hem. En dat is een 20 liter hamer. En die krijgt er jongens nog een keer. Dus dat eet er wel op. En dan krijgt er beks bij. En heet nog wel wat gas, maar er komt niks aan. Nee. Het is zoals het is. Maar ja, nou het meisje van 80 hier, die ben ik net heel grauw, ja. En zo mag dat ik wat beginnen, hè. Ik vond je al mooi, nou vind je ook nou lief ook. Nou, ik zal je wel vertellen, ik heb een jaar in Limburg gewoond en dat mocht ik helemaal niet weten. Aan mijn mensen niet. Die lulden maar wat en daar kon je helemaal niet op aan. Dat was niks waard. Ik zei, ik ga weer naar Friesland. Zei ik tegen mijn vrouw en dan ga ik vlak bij Wolven gaan wonen, maar dan ging ik wat naar de draverij. Maar en toen hadden we al een café te kopen. Ik zei tegen de vrouw, ik koop een café. Ze zei, je bent alweer. Ik zei, nee. Ze zei, er nog maar niks aan te doen. Nee, ik zei, maar ik kan het altijd beter, ik kan nooit slechter. En het werd op laatst zo druk dat je kunt je niet voorstellen. En ik had vroeger meer dan 200.000 gulden schuld gehad. Ik heb iedereen betaald. Dat zei, ja, dat was niet hier. Maar geld had ik niet. Maar toen had ik wel geld. Ja. Onvoorstelbaar. Ik had 2 grote portefeuilles, die zaten hartstikke vol. Ik bracht nooit wat naar de bank. Nou, en dan kwam we 2,5 jaar later, dan kwam de boekhouder hier, weer dezelfde boekhouder dat ik het van bij kocht had. Die man zei op maandagmorgen, zo kwam hij binnen. Hij zei, nou is ook wat. Ik zei, nou, goeiemorgen. Ik zeg, eerst maar goeiemorgen. Ja. Nou, hij zei, dit raadspul. Ik zei, wat dan? Ja, zei die jongen, je moet belasting betalen. Ik zei, hoeveel belasting moet er heen? Hij zei, 2046 euro. Oh.
Nou, ik zei, wanneer moet dat er wezen? Hij zei, morgen vroeg. Ik zei, dan breng ik dat even heen. Hij zei, wat zei je? Ik zei, ja, dan breng ik dat even heen. Hij zei, dat moet niet eruit worden, iedereen maakt het op. Hij jou dat dan wel? Ik zei, ja wel. Hij zei, dan moet ik je helpen. Ja, maar ik zei, je hoeft me niet te helpen, ik breng het morgen vroeg heen. Ik ben in feite een kloon. Ja, ik kan ook bij wijze van spreken wel nu achter elkaar moppen tappen. Ja. Iedereen neemt zo'n pak voor me met. Ik heb zo wel uit Amsterdam, Den Haag en Prukken en je kunt je niet voorstellen. Jongen, dit niet ook wat meer kanten begint ben. Oh, lopen het weer uit. Nou, klaar. Nee. Rustig aan, het komt voor televisie, het moet netjes. Allee, kent zo? Als een pakland ben, dan kan het zomaar gebeuren, maar... Ja, ik maak zomaar feest. Zet hem op, Joris. Veel plezier had, hier, echt waar. Ja, maar ik ben ook een eigenaar, man, want ik kom dan, ik ook wel vertellen, hier een vrouw met vakantie. Nou, die had hier geweest een paar buddeltjes en ik ging weer naar huis. Later komt ze met een man, elke berenburgie. Ik zei tegen die man, je moet wel goed op die vrouw passen, want anders kom ik zelf. Hij zei, ik wil van jou helemaal geen grote mond, zei hij. Hij zei, de klant is koning. Ik zei, zeg je wat vertellen? Zei wat dan? Ik zei, ik lever dat spul maar weer in. Ik zei, want ik ben hier de baas. En ik zei, nou vertrekken. Ik zei, maak me niet kwaad, want dan is het niet bij. En ze lopen eruit en die vrouw die staat naar haar achterom. Die lacht er wat. Het andere jaar komt die vrouw weer binnen. Ze zei, je kan alles zeggen hoor, ik ga een andere man metgenomen. Ja, wat er gebeurt, man. Ja, mooi ding. Ja. Ja.